Voor die mensen, dat hij praat met die mensen. Wanneer ze een geleentheid heeft om voor een volk te praten, you know. Ons hou die mouse bij zijn naam hoog. Because dat is onze week. Als je er nog hier raast water. Ja, man. Doe die DJ, rock things. Alle kan niet verstaan, hoe komt u de rasta nou DJ, man? Maar onze levens gaat op. En ons houden net daar. Als zij niet weet die. Alle kan niet verstaan, je hoeft te blij rasta doen. Alle kan niet verstaan, je moet het niks doen. Rasta gaat op en wie het gaat. Onze levens gaat. En ons houden net. En ons houden net. En ons houden net. Hier is de waarheid. Geef dan zijn hij. One tune. Hoe lijkt het met die festival begonnen nou? Hoe lijkt het met de geraak nou? Waarom niet? Eindelijk heb ik aan horen dat ik zit te maken in Zuurman. Als hij in je huis is, maak zo. Hallo kan niet verstaan, hoe voelt mij rasta toe? Hallo kan niet verstaan, hallo moet het met toe. Rasta gaat op en doe je gaat, onze leven gaat en dan zullen we dit daar. Hallo kan niet verstaan. Onze